ben Erik. Ik ben 20 jaar, ik woon in Hoorn. En ik studeer economie op de Vrije Universiteit in Amsterdam. En ik ben nu met de laatste fase bezig van mijn bachelorscriptie. Mijn passie is formatiedansen en dan vooral Latijns-Amerikaanse dansen. En dat is zowel individueel als formatie. Latin formatiedansen, dat is zeg maar dat je met 8 paren, dus 16 dansers, ga je dan Latin dansen doen. Dus de 5 Latijns-Amerikaanse dansen ga je dan dansen. En dit doe je dan met z'n allen. Dan moet je zorgen dat je gelijk danst. Je zorgt dat je in het figuur danst. En dan let je dus eigenlijk continu op elkaar. Dus niet alleen op je danspartner. Waarom vind ik dit zo leuk? Het mooie van formatiedansen is, je hebt natuurlijk heel veel voorbereidingen. En al die voorbereidingen voor het figuur, voor de plekken. En op het moment dat al die voorbereidingen dan op hun plek komen, je hebt dat allemaal gedaan. Je staat op zo'n wedstrijd of op een demo. En het moment dat je dan alles samenkomt, dus de figuren zijn goed, de choreo is goed, het gaat lekker met je danspartner. Het is gelijk. En het publiek bevestigt het ook nog eens door te juichen als een gek. Ja, dat is gewoon, ja, dan denk je van, dit is waar ik het voor doe. En dat is hartstikke mooi. Daarbuiten heb je ook gewoon, buiten de trainingen zeg maar, heb je heel vaak dat je heel veel activiteiten, leuke dingen meemaakt. En dan ga je bijvoorbeeld naar het buitenland. Hè. We gaan naar binnenland, we hebben allemaal shows, demonstraties. We gaan ook, we hebben met tv-shows meegedaan. Het zijn allemaal leuke ervaringen en dat maakt ook gewoon super cool. En voor de rest, ja, ik zou zeggen, wie wil er nou niet met zulke leuke meiden dansen? Of ik nog bijzondere herinneringen heb. Ja, eigenlijk toen ik in het A-team kwam in 2013, toen stond ik eerst in reserve. En uiteindelijk in 2014 kon ik eindelijk dan meedoen met mijn eerste wedstrijd. In maart volgens mij. En het leuke was dat in april, in datzelfde jaar, mochten we meedoen met Everybody Dance Now. En daar stonden we ook echt in de halve finale. Ja, dat is gewoon zo cool. Dan sta je gewoon te dansen op televisie. En dan hoor je achteraf van de regisseur, van de producer, van jongens. We hebben vandaag 1,4 miljoen kijkers en dan sta je daar gewoon voor te dansen. Dat is gewoon super cool. Dit werd ook nog eens overtroffen in december dat jaar. Toen hebben we meegedaan aan het wereldkampioenschap formatiedansen en in Bremen. En toen zijn we daar voor het eerst sinds 10 jaar weer een keer in de finale gekomen. Wat een beste prestatie is. En we zijn daar 60 geworden. Nou, dat is gewoon zo super vet als je dat meemaakt. Ja, cool. Is het combineren met mijn studie? Ja, eigenlijk best goed. Het is gewoon een kwestie van plannen. Kijk, je traint natuurlijk veel in de week, dat is gewoon zo. Maar de trainingstijden die staan gewoon vast. Dus daar kan je gewoon heel makkelijk omheen plannen. En ik studeerde aan de universiteit, dat is best pittig. Maar ja, daar kan je gewoon redelijk omheen plannen. En als je het gewoon goed van tevoren doet, dan is het goed te doen. Wat heb ik nog voor doelen met dansen? Ja, ik zou zeggen, ik zou het heel vet vinden om een keer Nederlands kampioen te worden. Alleen met mijn danspartner. Dus we zijn al Nederlands kampioen met Double V. Alleen dan ook een keer om gewoon echt zonder een team, dus echt alleen jezelf dan. En met je dame dan, om Nederlands kampioen te worden. En voor de rest lijkt me ook gewoon super vet om nog een keer in de finale te staan. En alleen dan nog even een plekje hoger. Dus niet 6e, maar misschien 5e. En ja, uiteindelijk wil je toch die eerste plek behalen. Alleen is net de vraag of we dat gaan halen. Want de concurrentie is gewoon echt sterk. Maar dat gaan we gewoon doen. We gaan gewoon kijken of dat lukt. Nou, cruciaal blok. Dat zijn dus draaidingen die goed moeten. Als het niet goed gaat, dan zie je het gelijk. En als het dus wel gelijk gaat, is het super cool te zien. En dit is echt iets wat alleen in de Latin formatie voorkomt. En het is trucjes die je gewoon heel veel moet oefenen.